Sjoest al wat? Nou, nog niet. Maar ze zitten hier wel? Ja, oh, zeker wel. Het is een heel mooi weilandje. Is deze kaart er nou speciaal van maken? Ja, zeker. We hadden een methode nodig om ze te kunnen meten. Of ze kunnen tellen zonder ze te verstoren. We tellen de worm omdat de goudplevier, dat is eigenlijk, of de wilste, dat is eigenlijk een van de grootste wormeters van alle weidevogels. Maar die goudplevier is de laatste jaren eigenlijk vanuit het binnenland van Friesland eigenlijk verdwenen en juist aan de kust zijn ze meer toegenomen. Of in hogere concentraties. En we willen weten waarom ze dan bepaalde weilanden links hebben laten liggen. En we denken dat het te maken heeft met voedselaanbod. En dus met de wormen, omdat ze eigenlijk alleen maar worm eten als ze hier zijn. Hoeveel wierms had je intussen al teld? In totaal? Ik zou het echt niet weten. Een paar duizend. Ik heb al heel wat kilometers met de kar afgelegd. Dus. Ja, hoeveel kilometer al? Oh, dat is ontelbaar. Ik denk alleen dit najaar, want ik heb vorig jaar begonnen. En dit najaar heb ik al bijna 5 kilometer afgelegd. Is het al een protte wierm zien? Ja, al een beste. Ik zit nu op 3. Dus hier nog één. Beetje een magere vangst, of net? Dus nu, nou, het valt mee hoor. Het is nog niet zo laat op de avond, dus we moeten een beetje wakker worden. Hoe gek moet je wezen om op een karre te lezen om wierms te tellen? Nou, aangezien er weinig mensen zijn die het doen, moet je denk ik best wel gek zijn. Ja. Droomt nou s'nachts ik nou wierms of nee? Soms wel, ja. Als ik soms heel veel wormen heb gehad, dan duizelt me nog voor de ogen. Ja. Ben dat dan mooie dromen of ben dat nachtmerries? Nee, dat zijn hele mooie dromen. Goeiedag. Goeiedag. Wat is dit hier? Dit moet flipbaars of net? Dat ben ik. Ja, Je weet dat je tuin vol staat met computers? dat had ze mij... ja, dat is juist er jong gebeurd, had ik niks van merken natuurlijk. Maar van de mond hoe ik het bed kwam, toen zeer ik dit allemaal. Ja. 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 En waarom is dat? Nou, dat is omdat ik 64 geworden ben. En dat ik altijd in de computer zitten had. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Wat doet een oud computerprogrammeur op zijn 64ste hitje? Nou, koffie drinken.
Ik had zelfs nog een computer. Ik had nog wat foto's hier die we maken van die hele versiering hiervoor. Die had ik nog even wat bewerkt. Dus je gaat er wel even achter zitten. Ik had er wel even achter zitten. Ja, hij stiet ik nog gewoon, hè. Zie je waar die dingen staan? Verjaardag, et cetera. Nou, dan maar dat maar even, hè. Extra grote pictogrammen. Ja, ik wil even zien of ze lukten, hè, ja of nee. Maar de digitale camera. Nou. Nog net zo snel computer, of wel? Nee. Dat ding is nog weer 4, 6 jaar rood, hè. Ja. Wat ga je van je vrouw krijgen? Ja, wat Taak van Dijk kregen eigenlijk. Dat weet ik nog net. Nee, dat Oh, is dat nog komt niet dan. bekend. dat komt nog. nou. Dat is Ja. nou een verrassing voor Jonne. Dat Kijk mijn nou computers te net. mij zien? Nee. Nee, dit keer net. Nee. Nou, hoor het gewoonlijk wel. Meestal wel, ja. Vaak wel. Vaak wel. Ja. Computerboeken. Ja, of, computerboeken of een stickje of zo, hè. Zo'n USB-stick, dat soort spul. Dat krijg ik dan nog wel eens. Maar goed, er binnen worden dingen dan alleen maar computers, dus... ja, ik ben heel benieuwd wat het dan allemaal van die onder wordt.